I've been away way too long, and I've seen the brightest nights, and traveled too many roads just to get away from our fights. Nou, als ik het zo op terug zie, dan hulp er ding die ik in de studio, nee, mensen ontmoet. Maar ik gewoon dat we heel wat groeid binnen. Ik zelf, op het muziekgebied, heel veel dingen leerd. Van de band, mijn eigen band natuurlijk. En die jongens al leren kennen. En ja, zoals ik zei, nee, mensen in de muziekwereld zelf. En gewoon, ja, ik kan een heel mooi hier in de muziek gewoon. Ja, dat zeker, ja. Ja, want toen zit je nou al in, maar de beste eigenlijk altijd vaker gepaard met No Saint. Ja, dat is mijn band, ja. Waar zit het erin? Vertel nog even waar erin zit. Mark Bos op gitaar. Geweldige gitarist is dat. Matthijs, die zit op bas. En die doet de kick bij. En dat hebben we zelf toegevoegd. Nou, dat is gewoon echt geweldig. En Bas Klein op mondharmonica. Wie ben nog wel echt op zoek naar iemand die erbij past. Een beetje percussie, een beetje drums. Maar ja, bij u is het dus less is more. In de zin van dat een hi-hatje en een snare, dan best er al heel gauw. Maar ja, dat is voor de meeste drummers die zit geen uitdaging in. Tenminste, wat wie nou mij maken, zeg maar. En, maar voor de rest, ja, dit is wel de samenstelling die we hadden, ja. Ik ben tradieren, ben ik wel verhoren, ja. Ja, prutten mij maken ik. En dan verhoor je de noemers ook wel. Ik ga gewoon heel erg lang bezig geweest met wat wil ik nou zelf echt in de muziek? Is het de noemers die ik schreeuw? Voor mij maar is het alles aan het betekenis. Het is net zo maar noemen dat ik even ergens pak en denk van dit is wel even leuk om te doen, omdat iedereen het zo doet. Nee, het is altijd wel dat er een achtergrond. Elk nummer betekent iets, dat wel. En zoals ik zei, tradieren, prutten mij maken. Prutten onderuitgang, maar gelukkig ging ik dan ook weer stingen. Ja, dat had me wel maken dat de jongen of man die ik nou ben, die is 6 jaar. Ja. Ja, inderdaad, 2 banen. Ik ben reservist, militair ben ik, ja. En daarnaast, toevallig dat ik in februari begin met een baan als squashingrijder. Ja, ik had er gewoon heel erg zin in zulke dingen en ik maak graag bezig zijn. Ja, en muzikant, ja, wanneer ben je een muzikant? Ja, ik vind dat een lastige vraag. Want als meesten noemertjes jongen en die vinden hunzelf daar prettig bij, vind ik dat ze een muzikant dus. Dat is voor mij echt, de muziek is een uitlaatklep. Ja, en mijn droom is toch wel dat het hoeft net groot. Ik vind het altijd heel erg fijn dat mensen iets halen en noemers die ik schreeuw. En ik kreeg dan wel eens een berichtje en dat ze dan zeggen, dat had me rekken of zo mooi. En ik had thuis heel vaak op en dan, ja, dat vind ik mooi. Ik hoef net gigantisch grote steen en dat hoeft voor mij alleen net. Gewoon dat mensen er iets van hebben, dat vind ik mooi. Ja. Het zou ik zeggen, ik ben met het album bezig zijn. Ik kan al treinnummers zien op Spotify. Ja, het gaat wel wat regen, hè, maar ja, je moet wel de juiste nummers uitzoeken die je op kunnen nemen. Ja, zoals ik zei, ik kreeg een keer een mail. En ik denk, dit nog wel? Ik denk, ja, Preston Taylor. Ik denk, dat is al je nep. Weer of van die spam of zo. Ja, ik hier een goede vriendin van mij, die bij me op dat moment. En, die kwam correct terug van de wc. En ik zei, maar is dit nog eens lezen? Ik zei, dit is toch nep, hè? Nou, zie je dat al die trollezen. Het certificaat en alles zit er ook bij. Dus toen zak even alles onder me bij. Wat zit erin? Ja, dat ik gebaseerd op media en wat ze voeren hier. En, ja, wie ik blijkbaar goed genoeg om die wedstrijd mee te doen. Of ja, nomineerd ben. Ja. Nou, ik kon dus eind september richting Texas. Waarschijnlijk zat nou steeds ook alleen nog. Nou, ik rij me gauw, hè. Misschien bloeker ik wel. En dan, dus mei dan. Er komen 12 verschillende landen. En de artiesten hadden ze dan nu soort, ja. En dan, ik weet net dat al die 12 landen komen. Dat weet ik niet. En dan is het mij dan en hopelijk win je wat. En als ik net iets win, dan is het wel best. Ja, ik vind het alleen al mooi dat ik erheen kan. Ja, ik had een beetje opzocht. Het is wel een theater inderdaad. Een soort memorial
Een ja, museumachtig iets. Vaak wel van de country. En ja, daar houden ze dat. Ik weet er zelf nog net een heel soort van. Want als ik me in kon lezen, ja, dan maak ik mezelf helemaal gek. Want dan word ik alleen maar dat het oktober is. Dus gewoon kalm aan. Erin werkie. Ja, het wie 4 nummers. En dan gaan ze zien naar stage performance. En ja, hoe het een beetje zelf best. En dan inhoudelijk naar het nummer gaan ze zien. En muzikaal natuurlijk. En dan zit er een zijskoppige juryzitter. Ja, en die gaan dan beslissen wat voor prijs of was het winnen is, ja. Wat kun je winnen? Ja, best nieuwe upcoming artist, de best band, best vocalist, al die van zulke soort dingen. En ik geloof dat, ja, ik weet net precies, ze zijn dat ik voor meerdere ben nomineerd, dus ik let me echt gewoon, ik kon er gewoon heen, ik kon er gewoon zeggen. en dan zei ik gewoon, hier ben ik, wat mag ik doen? Ja, de reisdocument, ik mag nou alles al krijgen. In februari krijg ik dus wat documenten en wat er precies al voor me regelen wordt. Nee, ik weet het echt niet. Ja, het is echt. Ik kan contact met ze horen, hen webmailt en ze zijn ook van it's an honor to finally meet you en bla. Nou, en ik zie dat zo. It's an honor. Ik ben maar Sipke, ik kom er uit de waan. Dat is heel normaal. Maar op de Texas, jongen, dat is wel wat. Ja. Wat een avontuur. Ja, en ja, we zijn rustig gewoon afstaan gewoon bij we gewoon het opbouwen naar wat grutters. Eind deze maand denk ik volgende week dat al. In Brabanthal. Op de Western Experience. Dan mag ik even jaren later wat ken. So let me tell you, my sweet love, if you like, you can stay, but I will pack my little bag and be on my merry way. 'Cause there ain't no way for us to be in love. And there ain't no way we both agreed we had enough. And if love would come again, knocking on my door, then I will tell it, leave me alone, 'cause I don't want it no more. There ain't no way for us to be in love. And there ain't no way we both agreed we had enough.